Deze week is uiteindelijk met de onlist van de twee eilandjes. In het zuidelijk pad van de Moire binnen de omheiningen van de Pjellen al duidelijk te zien. Waar nog nota stien van de kunstmatige kaaien van deze eilandjes broekt. Nee is de geotube. Slang als het ware, die pompen wij vol zon. En dan wordt het een hut iets. Dan kan je direct maar de auto bij spreken of rijden. Of tenminste zo'n hut is het. Wij pompen hem vol zon. En dat bezinkt. En dan krijgen wij een hele goede hudde kern van een dik lichaam. En dat is vrij uniek in Nederland. Dat is redelijk uniek in Nederland. De provincie leidt de eilandjes aan als compensatie voor de skiën die de natuur te lijden had door het verbeteren van de vaarwegen en sluizen in het rand van het Frieske Marrenproject. De eilandjes zullen plakbieren matten om beschermde beesten als de wrotmoes die van sompig gebied houdt. Maar zowel de bewenners als de wetenspotters rondom de Moire zijn minder positief over het initiatief. De Morra die heeft een vrij drokke zielfunctie in de simmer. En het is nog een redelijk beschut wetter met een soort lietse zielboten zielen kennen. En ja, die deel je nou in feite in twee aan. En het wordt dus voor de zielsport wordt het best een stuk moeilijker. Als zielrecreant puur naar het zielen jongt, jouwt het beperking maar het zielgebied. En dat is eigenlijk, dat is onder orde natuurlijk. Maar ja, blijkbaar moet het. Ik ken net hoe jij, dat waarom dit nou online worden moet. Boven dat vinden de chinstanders de kosten van €1 miljoen voor het project onnodig heeg. Want het is de vraag of de wrotmoes hem op de eilandse Sjen laten zil. Ik heb hem nog nooit jongen. En ik vrees me eerlijk zijn, ik hou wat er ooit komt. Hoezo? Nou ja, dat is, het binnen eilandjes, daar zit water tussen. En hij zal nou zwemmen moeten of in de winter hoe het is erheen moeten. Maar ik moet dat nou schijnen eerlijk zijn. De provincie wil de plannen terugzetten, maar liet weten dat de diepte van het zielwetter rondom de eilandjes op peil houden worden zal.